Ik krijg wel eens de vraag van, wat doe je nou eigenlijk precies en wat houdt het al je in? Ik ben een stukje in, hoe is mijn signaal? De bad ik wel eens wat nieuws. Het is net altijd leuk. Waren wel heftige dingen. Ja, als er drugs in het spul is en psychische problematiek en een combinatie ervan, dat is soms best botsen. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik krijg wel eens de vraag van, wat doe je nou eigenlijk precies en wat houdt het al je in? En het is heel moeilijk om dat in het kwart vers te lezen, maar ik dacht, ik kan wel eens even een inzichtje aan in wat ik al op dit stuit bedijn ha en wat ik in het verliezen al bedijn hoorn ha. En dan krijg je een beetje meer een beeld van wat dat Broeksterwoord al bedijn had, want dat is vaak best wel een soort. Dus ik denk, laat ik dat eens even aan je vertellen. Dus ik neem je mij een chitsgebraadje. Allereerst ben ik natuurlijk mem van twee prachtige bandjes. Sake Thomas van Sais Ier en Ilda Mare van Een Goed Ier. Ilda Mare, wordt heel vaak Yildo zijn. Daar ga ik van tevoren net bij stilstaan, maar het is heel vaak Yildo, maar het is mijn Y. Ilda, mijn AU. Nee, weet het meteen. Dus ja, dat is natuurlijk het allerbelangrijkste wat ik doe, memwezen. En natuurlijk vrouw van Jelke. En ik ben ze nou nog wat huishoudster, wasken, hemmelje en dat soort dingen. Je hebt er al je bij. Maar daarnaast werk ik op dit stuit bij Omroep Friesland. Hier werk ik bij de afdeling Chill. Dit is benaming voor ben en jeugd, Friese jeugd en ben. En daar beziek je weer hele mooie programma's te maken in het Fries, over het Fries, maar ook een beetje naar je manieren uitvinden. En daaruit is het vlaggen ontstaan, want alle band, de ouders zullen hun midden wel in herkennen, maar alle bands zitten tegenwoordig op YouTube. En hoe breng je het Fries en de Friese cultuur onder de band? Via YouTube. Dus vandaar de familievlog. In de vlog liet ik eigenlijk zien dat het Fries hartstikke cool is en hartstikke leuk is en gewoon broekt worden mat. En hoe mooi het Friesland is. We gaan al die mooie plakjes aan en we doen al die leuke activiteiten. En je krijgt al iets inkijkje natuurlijk in uw gezinsleven, maar het is vooral ook heel leuk om, ik ben zelf heel erg van het Fries en om dat uit te dragen op deze wijze vind ik heel erg leuk. Dus dat is wat ik op dit stuit doe. Daarnaast schreeuw ik heel graag toneelstukken, versjes, gedichten, verhaaltjes. Dus ik mag heel graag schreeuwen. Ik ga zelf altijd al van jongs al een theater doen en dat doe ik nog steeds wel. Vaak doe ik nou regie of theaterlessen. Ik zit in een band, net in het Fries trouwens, we doen een beetje in 40-50 muziek. Maar ik ben wat dwaande met Friese bandenversjes aan het schreeuwen. Dus ja, dat is wat ik op dit stuit bedijn heb. Maar laten we even bij het begin beginnen, want ik ben zelfs een dochter van een hovenier. Ik ben echt opgegroeid tussen de man, dus hij had natuurlijk al je jongens aan het werk en altijd heel gezellig. Vanaf iedere stolven denk ik, dan ging ik op sneu te moana van jeugd tot tolven auto's poetsen en soms schoffelen. Ja, en dan leer je gewoon het harde werkje en dat niks van niks komt. Ik bedoel, er mag wel wat gebeuren van de centjes. Ja, ik vind het zelf een hele goede basis. En het is altijd echt beheerlijk gezellig. Het viel net in die zin als werken, maar gewoon lekker de dwaande wezen. Dus vanaf mijn tolste heb ik dat in. Toen vanaf mijn 15e ben ik aan het werk bij een supermarkt in Den Bosch. Daar wie ik eerst cashier. En daarna na een aantal jaren hoofdcashier. En ja, dat was zo'n leuke ploeg meest. Dus ik dat wie heel gezellig. Daar werk ik 2 jaar en sneus. En vanaf mijn 16e werk ik daar ook nog 2 jaar bij in het dorpshuis. En daar doe ik dan theaterlessen. Om een band van 6 tot 12 jaar ongeveer. Dus ik ben echt toen al een hele bezige bij, want ik ging natuurlijk ook nog gewoon naar school. Ja, en ik vond het altijd machtig, dat theaterles. Ja, ik hield zo'n leuke groep jeugd. Ik heb een game met 70 leerlingen. Dus en dan dienen we van al die beetje van die theatersportspultjes. Dan kennen ze misschien wel van een lama's. Dat soort dingen, levend Cluedo. Maar ik 1 of 2 keer in het jaar echt naar een toneelstukje te werken per groep. En
ja, hele leuke tijd mij beleefd. Ik doe nou en dan nog eens een theaterlesje, want nou, het vergt wel heel volle energie en tijd om dat in elkaar te zetten. En ik ben toen nog jong en vlug en hier nog geen ben. Dus dan weer dat peanuts. Maar ja, ik doe het nou en dan nog echt voor de fun en dat het echt leuk blijft. Maar dat ga ik, denk ik, dienen tot... Ja, ik denk wel dat mijn 26e wol. Misschien wordt dat zo'n 28e pas toen ik ben kreeg. Dus bij de 2000 heb ik werken tot een jaar als jongetje, denk ik. Toen ben ik klaar met mijn opleiding. En nou, ik doe natuurlijk al theaterlessen, dus op zich die ik al wat... nou ja, die ik al eerder iets met de opleiding die ik die in haar. Theaterles, ja, dus dat was heel mooi. En op dat stuit hier ik heel graag bij bijvoorbeeld in een dorpshuis met vrijwilligerswerk of ja, weet ik veel, sites zie ik heel graag wel, maar daar wil je net echt werk in te vinden. En mijn zus is makelaar en ze zei, nou, wij zitten je op kantoor hier die de telefoon aannemen wil en die huizen online zetten wil en de dossiers klaarmaken wil en de huizen in de etalage hingen wil, dat soort dingen. Is dat alles wat voor die? Ik zei, ach, wist wat, dat kan ik best even een skoffertje doen. Dat ga ik in ieder geval wat benijden, dan zit ik net thuis op een paal, want dat wie niks van die. Van de ene kant oren, dus ga ik een heel skoft uiteindelijk, ik zoom maar even, maar ik ga uiteindelijk 4 jaar hier bij Makelaardij Roos werken in Dokkum. En ik ga er echt een hele gezellige tijd van. Ik ga echt er een van mijn allerleukste collega's troffen, Maaike. En ja, wij zijn beide wel harde werkers, maar we gaan zo'n soort willen. Gewoon lekker ouwe hoeren. En ja, het is echt gewoon gezellig om ik naar het werk te gaan. En ik denk dat ik het daarom echt zo lang volhouden heb. Want ja, het makelaarswerk is niet per se mijn ding. Maar ja, omdat het er de sfeer zo goed weer en leuke collega en... ja, ben ik daar dacht 4 jaar hier Hingemleur. Uiteindelijk kwamen er bij ons in het dorpshuis in het dorp een zaal vrij. Toen dacht ik van, hé, misschien wie hij hier in het dorp nog geen kinderopvang. Misschien kan ik wel een kinderopvang, een benopvang starten. Dus heb ik dat al hier uitzocht en moest ik al hier plannen schrijven en dat soort dingen. Heb ik dat in. En ben ik uiteindelijk mijn eigen benopvang begonnen in het dorpshuis. Daar heb ik een waterzaal, een sleepzaal en een boetenwatersplak. En dat heb ik echt 4 jaar hierin. En het opzetten daarvan vond ik heel leuk. En ik vond de eerste jaar het wel heel leuk bij de band. En dan wat zeer van, hé, wat kunnen we met die band, wat is uw streven, uw doel om de band mee te gaan. Maar op een gegeven moment merkte ik wel dat, ja, band dat 0 tot 4 jaar hier is hartstikke leuk. Maar du hast in die zin maar heel weinig interactie op niveau, zeg maar. En ik merkte toch wel dat ik echt een stuk uitdaging miste. Dus eigenlijk met 3 jaar wist ik al van, dit wil ik net de rest van mijn leven doen. Maar ik word wel gewoon netjes afsluiten. Echt van de band die ik natuurlijk, werd ik een bieding mee opbouwd hier. Dus ik had uiteindelijk 4 jaar hierin. En ik had er net een telspeed van horen. Maar ik weet wel dat ik nooit weer in de band opvang. In principe werk je wel. Gewoon eens zo nou en dan eens even wat leuks deed, vind ik leuk. Maar nee, om echt... ja, 8 uur op een dag, 4 dagen in de week, nee. Dat is net mijn doel. Toen was het doel om even 2-3 maanden net echt aan het werk, alleen nog mijn theaterles te doen. Maar toen kwam ik een hele mooie vacature in. Ik denk van ja, dit is wat ik bedoel, dit is wat ik wil. En dat wil je bij zien, opvang en ondersteuning. En daar heb ik gesolliciteerd en dat werk heb ik gekregen. Had ik eerst in de Flexpool, dan kwam ik op allerlei verschillende locaties. En op zich is dat wel heel mooi, want dan kon ik zien van welke locatie past het beste bij me. Want er zit best nog heel veel verschil in. Uiteindelijk ben ik aan de slag gegaan bij Pension in Drachten. Daar werk ik volledig. En ja, wat voor werk is het? Het zijn mensen die ja, vaak dakleers binnen en die komen dan in het pensioen. Ze hebben vaak psychische problematiek, vaak drugsproblematiek en financiële problematiek. Of een combinatie van die draaien. Of nou ja, in ieder geval mensen die het echt onder ogen zitten en dit overal uitkotst worden. Echt, ja, het is eigenlijk wel heel triest. En er is natuurlijk altijd een groep geweest van Zuid van ja, die willen echt net ons, maar over het algemeen ben toch echt wel mensen die gewoon echt een soort pech gewoon hebben. En vind ik
verkeerde vrienden, in de opvoeding vroeger werd het iets of vrouw die in is. Gewoon een heel soort pech, rare ding mij maken. En wat me vooral opvalt is de mensen die binnenkwamen, dat het vertrouwen volledig voort is in de medemensen. En dat is wel heel erg om te zien. Heel eenzaam. Dus mijn streven ik altijd van, vaders een plan maken. Probeer eerst een beetje dat betrouwen te krijgen. Geen het verhaal aan, wees iepen. En neem ze vooral serieus. Want net iemand kiest er bewust voor om dakloos of verslaafd of psychische problemen. Net iemand. Dus als dat in die holle voorop stelt, denk ik van dan komt het een heel eind. Nou, dan is de verste groep mensen die te wennen. Dus je krijgt echt wel een binding. Maar het is juist dagelijks. En het is juist echt afveruitgang of efteruitgang. En op een gegeven moment kies ik heel goed. Ik zeg, hey, dit klopt net. Hier is wat mis. En ik denk dat het wel heel, er is echt een soort familie daar. Er wennen in één huis, maar je al. Er bad ik wel eens wat nieuws. Het is net altijd leuk. Waren wel heftige dingen. Ja, als er drugs in het spul is en psychische problematiek en een combinatie ervan, dat kan soms best botsen. Maar we hadden hele mooie dingen meemaken. Vriendschappen die sluiten binnen. Mensen die toch uit de greppelwijk komen en op hun zelfzwaaiing in. Nou, dat is echt het stukje, ja, dat is heel mooi. Het laatste skoftje dat ik bij zien werken ga, werk ik ambulant. Wie ik ambulant begeleid, dan ga ik echt bij mensen thuis aan. Die het eigenlijk op een web staan om uit het huis zetten te worden. Om daar echt een plan op te zetten. Eventueel treden partijen bij te belopen. Ja, dat laatste stukje, weet ik nou verteld, het ambulante werk, dat weer wel echt heel mooi. Er was eigenlijk echt één op één mijn haren, in combinatie met haren, echt een plan opzetten van wie staan nou hier? Zak in het net, maar waar was het heen en hoe kunnen we dat stapsgewijs op die tempo doen? En dan was ze nou even een schop onder de kont, want het is vaak als je heel gypsist, heel moeilijk om die drive te vinden en om vast te houden. Want iedereen kan wel eens even 1 of 2 dagen dan een week even fanatiek zetten, maar om dat vol te houden is best lastig. En ik denk als begeleiders zijn die vinger onder de pols houden, er heel veel eer te beheljen. Dus staat hier wel jaren, dat werk heb ik die in. Mis ik betieren nog wel. Ik kon er echt mijn aan kwijt. Het weer echt, paste heel goed bij me. Ik kan heel goed praten, dat weten we wel, maar ik kan ook heel goed luisteren. Dat waar ik wel voor mezelf zeggen, want het is heel mooi om al hier oplossingen te bedenken, maar uiteindelijk met degene hetzelfde van. En het idee is dan, daarachter is dan dat het wel een steuntje naar rechts geweest. Maar vooral het vertrouwen in jou van, dit kist hoe wel. Ik mis het soms best wel. Maar ja, er zijn heel veel leuke collega's die het natuurlijk ondernemen. En waar weet in de toekomst dat ik ooit weer eens dat werk dwang in. Ik sluit het absoluut niet uit, want ik vond het echt prachtig om te doen. Ja, nou dat is wel een beetje mijn werk wat ik de aanronde dienen heb. Ja, ik ben wel benieuwd. Hien je dit bij mij tocht? Of hien je wat oorstog? Misschien had je hem wel eens getroffen bij een van de, bij de Sint-Toezend of weet ik veel, bij de makelaar. En dan denk je van, daar ken ik haar van. Nou ja, dat zou dus kennen. Ga je hem echt verhalen hoe je hem werk, dat je hem delen wil, zet het even hieronder. En wat ik zei, de basis is, wees een beetje leervalkwaar en wist de ene keer wat meer is door, maar dat maakt het niks uit. Normaal qua hebben alles. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog, abonneer je en zet een blauwtop omheen en je net chill hebt te downloaden voor je tablet of telefoon. Tot naar je vlog. Hoi!